Ik zei dat ik ben geboren met een beetje benzine in het bloed. En dat stroomt altijd. En dan vind je dat gewoon geweldig. We zijn hier op het WTC Expo en daar organiseren wij Racing Expo. Het enigste evenement in Nederland, ik denk met grote trots wezen, waar auto's en motors alles samenkomen. Is dit een kart? Nee, die is van mij ooit. Oh, oké. Hij is zelf wel een kart dan? Nee. Nee? Of is het niks? Net echt. Hij is meer van het viskie. Hij vindt het wel leuk wat ik doe, maar op zelf dan dat vindt hij net heel leuk. Maar viskie vindt hij maar. Ja joh. Ja, we hebben Senna om. Oh, Dus, ja. Oh ja, voor Anton Senna. Anton Senna inderdaad, Ja, maar hij moet wel wat hij wil. Ja. Dat steunen wij van harte, wel samen. Maar wat heeft toch maar karten? Het heeft wat kan, ja, ik ga alles met autosport. Dus wij rijden nog mooi in de kaart aan en dan rijden nog stokken van 0 in. Oké. Ja. Dan heeft wel het grote virus. Ik heb wel het grote virus in me zitten. Ja. Jawel, jawel. Van jongs af aan al. Van jongens wonen. Ja. Ja, jongens er ook. Dan ik wil eens even te vissen bij de zon. Ja, ik zit er wel even bij. Ja, hè. Hoe komt ze bij om dit te organiseren? Dit is het hobby ontstaan, mijn liefde voor autosport. Heel in het begin, toen ik 8 jaar weer ben ik begonnen bij medische voorzienings voor autosport. Mij op een ambulance, door heel Nederland in rallies, alles die in de strandrace van Veronica. En zo zijn wij in autocross bij daar werken. En ja, toen iedereen die organiseerde in Fransington en beurs, daar kwam bij te staan. En na een aantal jaren zeiden we van jongens, dit met Grutter. Ja, en dat heb ik samen, we hebben toen samengegaan en zo hebben we in het WTC bedaren. Ja. En nou we doen het met jouw vrijwilligers, doen we dit meisjesburg erbij. En het is nu toch gewoon een hobby. Ik zei dat we ben geboren met een beetje benzine in het bloed. En dat stroomt altijd. En dan vind je dat gewoon geweldig. Maar hoe is het nou dat de dochter de baan op gaat? Ja, pikken wel, hè? Ja? Ja. Hoe lang doet ze het al? Dit is de eerste keer. Ja joh. Ja. Maar voor jou net? Nee, ik ga hier altijd wel rijden en zo. En ik heb 15 jaar autocross, dus... Maar wel spannend dat ze nou de baan op Ja, ik ben wel een beetje zenuwachtig. Dat is net hoe ze doet, hè? Dus het moet even overheid zien. We zullen aan even zien. Hoe wie het? Goed. En spannend? Ja. Hoe komt ze erbij om te gaan karten? Nou, ik zag mijn heid vroeger motor rijden en zo. Dus toen wil ik kijk. Dus toen wil ik karten, motor en zo. Wat doe je toch hier, Jesse? Naar de krasje En waarom? gewoon. Want ik ben al vaker bij de kras West. Ja? Maar wat vind je zo mooi aan de cross dan? Dat ze beuken. Outside her, jukebox baby ain't no square. 17. Ja, mijn water is gewoon een beetje. Ja? Ja. Maar wat heb je met die dier? Ja, weet ik, een rare kronkel in de hollen, denk ik. Ja? Ik vind het gewoon heel erg mooi. En ja, dan slaat zo'n hobby een beetje terug en dan krijg je dit soort watersport. Net zozeer auto's of caravans, maar gewoon alles in die tijd. Ja. Dus de klein, de stijl, Het huis? het huis. Ja, het huis zit vol met al de rommel. Ja, hè? Ja. Ja, die in het pasregels en wij horen Voor de alle auto's. mensen. Alle Ja. auto's en zo. Ja, Ja. singeltjes. Singeltjes ben we fanatiek bij mijn broer en ik verzamelen met de singeltjes. We draaien hier op festival, op feest. Nou, kijk, dat maakt ze wat moois van. Is dat zo'n mooie auto? Ja, die witte, die eerste dit is van ons. Maar die is van je beiden dan? Of, Nee, dit is van mij en die is van hem. Oké. Ja, en dit ben al een vriend van u. Ze hebben een ploegje bij elkaar, dezelfde idioten bij elkaar verzamelen, zeg maar. Hoe komt dat dan hier? Er kwam een toevallig in op de jukeboxbeurs. Dat was ik heel liefhebberij.
En ja, wij gingen al naar het caravan en die weer wat te leed en toen kwamen we deze kennen. Nou, de vrouw weer wel enthousiast, dus ik denk, nou dan moet het maar worden. Want de vrouw is ook wel behept bij het virus? Ja. Moest dan weer tegen wat regen, of net? Nou, ze niet net zo goed werken, nee. Hier kun je hem maar futten. Ja, zeker. Ja. En wat voor praat krijg je dan? Kijk, dat is net stilstaan met het spul. Nee, meestal die fiets achterstevoren voorbij, want die zet ze op een fiets, want die denkt, wat is dit voor apparaat? He's a checking